Dus je hebt ooit eens een keer meegedaan naar het Nationaal Songfestival. Nou kon je in de bus wat gooien. Heb jij dat nog gedaan? Nee, helaas ben ik door een vuurwerkbom na een optreden ben ik 6 weken doof geweest aan mijn rechteroor. Afgelopen vrijdag was natuurlijk de laatste dag voor het inzenden. Maar door mijn doofheid en doordat ik van de KNO-arts niet mocht zingen, kon ik de studio niet in. En toen kreeg ik heel veel berichten. Je kan je ook opgeven als artiest. Maar ik ben er wel van overtuigd dat je het hele pakketje moet inleveren. Ingezongen en al. Het liefst dan met een videoclip. Het hele verhaal compleet. Dat kon ik dit jaar niet voor elkaar krijgen door dat ongeluk. Het geeft ook niet. Het heeft allemaal zo moeten zijn. Ik ga het volgend jaar proberen. Hoe gaat het nu met je gehoor? Afgelopen woensdag is het teruggekomen. Ik had verwacht dat dat met een plop gepaard zou gaan of met pijn. Maar ineens was daar mijn geluid weer. Ik had gisteren mijn eerste optreden na 6 weken. Ik heb wel ontdekt daardoor, het is nog niet helemaal terug. Dus ik moet nog terug naar het ziekenhuis voor de laatste onderzoeken. Maar ik ben al blij met wat ik nu heb. Want volledig doof, het is niet uit te leggen. Het is wel echt een hel geweest. Verwacht men dat het nog weer helemaal terugkomt dan? Ja, dat was het gekke. Als ze nou zeggen, je blijft 6 weken doof, maar het komt terug, is het minder moeilijk. Ze hebben gezegd, we weten het niet. Of het komt terug, of het is blijvend. En in mijn geval, gelukkig is er weer wat terug. Ik hoop dat het een stijgende lijn inhoudt. Dat het dus wel nog beter komt. En eerlijk is eerlijk, als het niet beter wordt dan dit, ben ik al heel blij dat ik iets terug heb. Want als zangeres zijn is het wel vreselijk als je niks hoort. Maar je hebt er nou qua zang geen last meer van? In mijn hoofd heb ik er wel last van. Het is anders zingen. Het is sowieso omdat je 6 weken niks gedaan hebt. Maar het klinkt ook anders. Maar we hebben natuurlijk als artiest die oortjes die je indoet. Ik zet hem links wat harder en dan gaat het wel redelijk. Het is even wennen. Het was ook pas mijn tweede optreden vandaag, maar dat komt goed.